Nou, Thea staat nu, dus kies nog even het depte en dan gaan we op weg naar de Schiferbahn. Dit wordt onze eerste afdaling op de Schiferbahn deze winter. En ik volg in haar voetsporen. Dit begint wel vrij serieus gelijk. Een klein stukje serieus rood. Altijd een beetje gaat steken. Of dat de kunstmachine van harder aan. Yeah, way ahead of me.
geweldige dal mee. Maar een beetje stilte voor de storm, want dit wordt best een zware toestelligheden. Hij is heerlijk lang, maar ook erg zwaar. Nou, hier ben ik zelfs gevallen. Dus even een beetje aan de zijkant. Alright. Die doet dan iets sneller. Een beetje wat creatief. Echt heel glad hier. Oh, echt glad. Heel mooi, heel mooi. Even kijken, nou, hier is. Oh, een beetje naar punt. Hier al een beetje. Even.